Goedemiddag Ria. Goedemiddag John. We zijn hier in de Zuidstraat. Nee, ja, de Zuidstraat in IJsendijken. Ja. En er is hier heel veel gebeurd. Want vroeger stonden hier huizen. Ja, dat klopt. Er stonden hier vroeger een tiental huisjes van woongoed. En het terrein is ook niet zo groot. En die huisjes waren echt heel oud. Dus toen hebben ze weggehaald. Maar ze vonden het terrein te klein om er nieuwe huizen neer te zetten, John. Dus toen was dat terrein lag eigenlijk braak. En toen zijn ze met de dorpsraad in gesprek gegaan. En nou mogen we van woongoed dit terrein 10 jaar lang gratis gebruiken. Om een buurttuin te maken voor heel IJsendijken en moestuinbakken voor de kinderen van IJsendijken. Heel mooi. Heel mooi initiatief. Wie heeft die tuin ontworpen? Nou, daar is iemand geweest die woongoed heeft ingehuurd daarvoor. Want woongoed die wilde wel dat het echt een mooie tuin zou worden met overal prachtige bloemen, maar ook met appelbomen en fruitbomen. Dus het ontwerp is van woongoed. Oké. Ik zie hier veel kinderen en ik heb begrepen dat die kinderen hier regelmatig, ook door jou, les krijgen. Ja, les krijgen ze zeker. En dat was ook toen we het plan ontwierpen, was dat een van onze eisen. We hadden niet zoveel eisen, maar we wilden water. Dat hebben we gekregen van de gemeente. Er is een pomp geslagen door de gemeente. En we wilden dat de 2 scholen daarin zouden samenwerken en het op zouden nemen in hun schoolplan. En de kinderen van groep 6, daar staat nu in hun schoolplan dat ze elke donderdagmiddag les krijgen of in de natuur of in de moestuin. Fantastisch. Dankjewel. Voor een project als dit heb je wel een lange adem nodig. Het zaadje werd al gelegd in 2018 en in 2019 hebben we het eerste gesprek met woongoed gehad. Ja, en nu wordt hij dan geopend, dus uiteindelijk lukt het allemaal. En als je iets opent, dan is er natuurlijk ook ruimte voor bedankjes. Dus ik wil ook een heleboel mensen even gaan bedanken. En dan begin ik met woongoed, want dat was naast het zaadje vanuit de dorpsraad degene die gelijk zei van dat gaan we doen. Die ook de tuin als basis heeft aangelegd, de verharding, de omheining en dergelijke. En die gewoon dat hele stuk terrein 10 jaar lang om niet aan ons heeft gegund. Dus dat is super belangrijk. Bedankt daarvoor. Graag gedaan. Dan de gemeente Sluis, die ons ook heeft geholpen met allerlei zaken oplossen, zoals vergunningen voor de keet en dergelijke. Maar ze hebben ook de pomp gefinancierd samen met het Zeeuws-Vlaams Preventienetwerk. Zodat we water in de tuin hebben, want ja, een tuin zonder water, dat kan natuurlijk ook niet. Het gesprek was met Sophie en die was gelijk enthousiast om met de tuin te beginnen. Dus ja, dank jullie dat jullie je vol enthousiasme in dit project hebben gestort en ons vol vertrouwen hebben gegeven. Dan wil ik Brenda ook bedanken. Ruby en Jacques, die als een rots in de branding elke donderdagmiddag weer klaarstaan voor de kinderen. En ook, die zijn er helaas niet, maar Wim en Renske die hebben de website gebouwd. En Wim is van het mooie bord aan de ingang, die heeft dat ontworpen. En als laatste wil ik natuurlijk alle kinderen bedanken die zo enthousiast met ons... In 2019 begonnen we te praten. En het is 2023, 4 jaar verder, we hebben niet eens een woning gebouwd. Dus zo lang gaat er soms overheen voordat je iets kunt realiseren. Maar wat u gerealiseerd is, dat spreekt me wel enorm aan. Ik vind het op deze plek enorm goed passen. Het was echt te klein om er weer woningen terug te bouwen. En ik vind een invulling als deze met zo'n maatschappelijke functie die het krijgt, vind ik buitengewoon goed. Dus ik wens jullie heel veel succes en plezier. En met name de kinderen ook. Dat het al 4 jaar
aan getrokken wordt om zo'n initiatief neer te zetten, nou dan weet je dat er mensen zijn met een enorm uithoudingsvermogen. En dat is maar goed ook, want anders komt het er niet, dat blijkt wel. En ik weet zelf wel dat ik nog wel met Bea gesproken heb om bijvoorbeeld toch snel nog even te kunnen zorgen dat er iets gezet kon worden voordat woongoed dingen zou aanleggen. Want er moest wel vooraf rekening mee gehouden worden. Soms moet je net dat duwtje geven. En dat duwtje dat werd dan weliswaar door mij gegeven, maar eigenlijk op voorstel van jou. Dus als ik iets verkeerds gedaan heb, dan heb jij het veroorzaakt. Maar dat is helemaal geregeld. En dan heb ik gehoord dat zowel Ria als Bea al op donderdagmiddagen als een soort van juffen jullie leren tuinieren. Dus de kinderen van IJsendijken die komen al een tijdje hier zo. Ja. En die krijgen dus gewoon van moestuincoaches. Ik heb er nog nooit van gehoord, maar een moestuincoach krijgen ze dus les. En ik weet niet of jullie dat weten, maar er worden hier niet alleen boontjes gekweekt, maar ook gewoon de lekkere dingen. Ja, hartstikke mooi. Hier staat de spinazie. Hier staat er ui. En hier moet een kropsla komen. Hier staat er goudvloer. En hier staat er, hier zijn de bonen. En de ui. En de wortel.